Milton Lopez uit Turkije, Bulgarije, Georgië. Na 20 jaar weer terug in Nederland met zijn eigen dansschool Con Amore. Wat heb je aan de publiek te melden, Milton? Waar kunnen ze je bereiken? Waar zijn je lessen te volgen? Want je bent weer terug in Nederland en je gaat lesgeven. Dat klopt, jongeman. Het is meer dan 20 jaar. Ik ben vanaf 2003 vertrokken. Dus is, ja, inderdaad, meer dan 20 jaar. Zo'n 22 jaar ben ik niet hier geweest. Ik ben nu terug, inderdaad, met Con Amor. Ik heb al een school. Yes. Ik begin dan volgende maand, de 6e of de 7e van juni, begin ik in Delft. Heb ik mijn eigen school. Ik begin ook in Kijkduin. Daar geef ik ook lessen en parties. Con Amore. Yes, Con Amor. Milton Lopez Joy ML Social. Nog een keer. Milton Lopez Joy ML Social. Dan krijg je mijn basic Facebook en daarop krijg je Con Amor. En dat is de school. En daar staat inderdaad al mijn danslessen en evenementen die gaan komen. Wij hebben heel veel evenementen die wij voor Nederland hebben. Dit jaar en volgend jaar. En ik zal in ieder geval zorgen dat al je gegevens onder deze video of in de video, want dat zullen we gaan kijken, dat ze te vinden zijn. Zijn er andere dingen? Want we moeten het kort houden, kort en bondig. Dat het spannend blijft. Andere dingen is, ik hou van jullie. Ik heb jullie gemist. Alle mensen van Con Amor. Jullie zijn een heleboel mensen. Ik weet niet waar jullie allemaal zijn. Maar als jullie dit zien, ik wil jullie heel graag zien. Ik ben te vinden. Soms zondag is er een feest op Kijkduin. En ik zal daar ook op dinsdag en donderdag aanwezig zijn. Donderdag wil ik een soort oefenavond organiseren. Dat mensen kunnen oefenen. En dinsdag danslessen. En dan hebben we lessen in Delft. Kijk op de website. Dus ik hoop jullie te zien. En iedereen die een beetje vrij wil leren dansen. Door al mijn ervaringen. Vroeger was ik al een vrijdanser. En nu kan ik jou leren om met de eerste pasjes al lekker, gezellig en vrij te voelen op de dansvloer. En dat is de bedoeling van dans. Het gaat mij niet alleen om de techniek. Techniek zit er ook bij. Maar het gaat om plezier, sociaal, mensen leren kennen, vriendschap enzovoort. Ik wil jullie zo graag mogelijk zien. Ik ga jullie allemaal een brassen en een zoentje geven. Yes, prima. Yo soy la generalista. En dat was Milton Lopez Con Amore. Bye bye. I love you. Ja, ja. Ahora. Het is moederdag. Ah. Oh, Con Amore. Hey! Ah.
Ah! Ahora. Se acabó. Milton, heel belangrijk iets dat we zeker moeten zeggen. Jij bent een van de pioniers dat met salsa bezig bent geweest. Jij bent een van de eerste. Wanneer ben je begonnen? Nou, ik ben niet de eerste. Je had Chocolade en een andere meneer die les gaf in Groningen. Je had Lina Domakase in Nijmegen. Je had Leo in Antilliaan in Amsterdam. En een paar andere mensen. Ik ben begonnen in 83 met lesgeven toen ik 19 jaar oud was. Dat komt omdat mijn kennis en vrienden vonden dat ik leuk danste. En ze wilden merengue leren dansen. Oké. Dus in 83 begon ik gewoon cursussen te geven. En dat liep uit naar bachata, merengue, salsa, cha-cha-cha en al dat gedoe. Aangezien ik ook de CIO's gedaan heb, ben ik een jazzdansdocent. Ik heb jazzdanslessen gegeven, Afrikaans danslessen gegeven, flamenco lessen gedaan, tapdance gedaan, al die dingen had ik gedaan. Maar salsa vond ik het leukste, dat is onze cultuur. Salsa, merengue, bachata, dat is wat ik doe. Ik heb heel veel mensen over de hele wereld leren dansen. In Turkije heel veel leraren. In Nederland zijn er heel veel leraren die gewoon echt geleerd hebben om les te geven bij mij. Die nu hun brood verdienen en hartstikke blij zijn. Ik hoor nog van hun. Ja, Milton, dankjewel. Door jou doe ik dit en dat en dat en dat. Dus inderdaad, ik ben een van de pioniers, niet alleen van lesgeven, ook met festivals en events. Ik was je had Annetje, die had het eerste internationale salsa festival georganiseerd. Daarvoor had ik al mensen van Cuba gebracht en bands enzovoort om soort festivals met dansworkshops te doen. Maar internationaal betekent een heleboel leraren brengen, dat noemen we een internationale salsa festival. Ik was na Annetje de tweede. Zij organiseerde bijvoorbeeld in de zomer en ik organiseerde in november. Ik denk 2008 hadden wij de eerste internationale salsa festivals met bachata enzovoort. Was het locatiegebonden of was het locatiegebonden? Ja, of heel eindelijk? Oké. Op meerdere plekken was het in Rotterdam. Nederland breed, oh ja, nee, locatiegebonden, Dus dat waren Rotterdam. de eerste festivals en de jaar daarop. En na een bepaalde tijd had ik genoeg ervan. Het is heel zwaar, die dingen organiseren in principe. Ik denk dat iedereen die dat organiseert dat zou kunnen vertellen. Als je gaat organiseren moet je een hele team om je heen hebben en het moet goed gedelegeerd worden. En in het begin heb je geen kennis daarvan, je doet het gewoon en dan word je moe. Okay. En ik wou vluchten van Nederland, ik had genoeg van. Echt waar, ik wou weg. Iedereen die om me heen was, wist dat ik weg wou gaan. En in Turkije wisten ze ook dat ik weg wou gaan. Maar nu ben je weer op energie en you're back. I'm back and I love you. Je komt met heel veel liefde, con amor. De naam zegt en het energie, al, con amor betekent met liefde, con amor, with love. I do it from my heart, I teach you from my heart and I just want the best for everybody. We are one. En mooier kan het niet, op moederdag gebeurt het allemaal, hè? Yes, op moederdag dit. En niet vergeten, de eerste event dat ik ga organiseren is dat ik in Nederland ben. Dat is 29 mei. Dat is Hemelvaartdag of iets dergelijks. Nou, is dat al concreet of bijna concreet. Dus woensdag weten wij of dat doorgaat. En dan zullen we het helemaal aan iedereen... in principe blijf op Con Amore kijken, want het is in de maak. Het is in de maak, het is, 29 mei is in de maak. Oké dan, hartelijk dank. Yes. Y a bachatear, bacheate. Yo te quiero mucho. I love you, I love you, I love you. Ciao, ciao. Rosario. Así. Bachata. Vanuit Turkije, Georgië. En ahora he's back. Con amore. Milton Lopes. Ahora. Ay, se acabó. Oh. Mamando flor na bocas, aunque me sacude la pirasas. Va pedir mi palagabo na paz, pa mi lagabo de en paz, pero mi bolagabo atrás.